Nooit vet. Ik had serieus. Ik vind 80k voor een linkgang wel een goed idee. Ik ook! Ja, Oké. dat vind ik. Oh, dat staat. Twee Jossies naast elkaar. Weer ook gedaan. Die moet ik toch even. Oh, je Nee! Oppassen. Oh. Sven, hoe laat join? Ah. Ja. Oh, maar dit is gewoon niet. Bro, die leeuw is niet te vertrouwen als hij nog leeft. Oké, die leeuw kun je niet vertrouwen. Leeuw is... Ja, man. Hoezo was hij man? Dus ik kan niet meer. Lekker man. Bubbelgup? Dat was zo piek, jongen. Hij is er, oké. Hey, je leeft nog. Oh, joh. Oké dan. Ja, pedoïn. Fucking shit. Immuun voor corona, jongen. Ik heb het niet nog nooit gehad. Excuses. Wat dan? Helemaal niet, bro. Dat voel je denk ik dan. Wow, dat voel je denk ik dan wel. Allebei. Wat? Oh, Sanne staat nu vooraan. We missen één. Mag
gaat nog wel even duren. Zo. Lee? Dubbel E toch? De Roblox natuurlijk. Wat gaan we dan doen, chat?